Stil protest in Wergeer. Inwoners van het dorp vinden dat het beeld de Tsien van Martens Afke bleauwmat in het midden van het dorp. Wergeer krijgt in het rand van de dwarsvernijing een nijgrut kunstwerk. En de makker van het nij kunstwerk, Henk Lampe, vond het plantsoentje onder de Ljouwerdiek de meest geschikte locatie. Maar daar staat afkal haast 30 hier. Op dit plantsoentje staat afkal zoet 1970. Het zien van Martens Afkes maken toch beeldhouster Suus Berghout. Zij wie al op het zien dat Afke verhuizen zo. Na haar verstjeren, 2 weken verlien, het de familie de blom van de crematie bij Afke deadline om de actie van de werkgeesters te stiepjen. Hoort het nieuwe kunstwerk net ergens oors? Daar is op zichzelf door de kunstenaar ook naar gekeken en die is in eerste instantie bij deze plek gekomen. Hij heeft ook gekeken, kan het in de buurt van het Frico-terrein, kan het in de buurt van de Biddeler, maar dit was zijn eerste keus. Kunstenaar Henk Lampe vindt het centrum van Wergeer het meest geschikt. Hij heeft een grut kunstwerk betocht dat mooi passen zo op het plantsoentje onder Ljouwerdiek. We hebben niks op de beelden zien, maar we willen graag Afke hier houden en die moet dan verdwijnen. En dan was ze die wel ergens oordeeld zetten, dat gebeurt dus ik wel. Maar wij vinden het op zichzelf zonde dat Afke hier waait. Afke heeft hier nog dik 30 jaar staan, sinds 1970. Nou, dat willen wij zo houden. Nevens de gemeente Boasterhim binnen de inwoners van Wergeer te betiet maar haar een actie. De gemeente wacht op een reactie van plaatselijk belang voordat een besluit genomen worden zal. Dat is zeker niet besloten en het wordt ook niet besloten als er geen draagvlak voor is in het dorp. Desnoods komt er dan geen beeld, maar niet tegen wil en dank natuurlijk. En het plaatselijk belang van Wergeer is net voor de verhuizing van de Tsien van Martens Afke. Dus mijn beetje geluk kies ik gewoon steenblauwe wetse stad.